En dan nu Going Bananas in 3D. Hey dude, heb jij 3D-brillen? Deze film is namelijk in 3D. Oh ja, wauw. Ik kom eraan en ik kom je pakken en het gaat voor jou een nachtmerrie worden. Ik kan je met zekerheid melden dat je wederom bent gezakt voor je vaarexamen. Ja, maar juffrouw Niks maar, SpongeBob. Je zakt de ene na de andere keer. Je bent, zo begin ik langzaam door te krijgen, niet leervaardig. Hup, verdwijn uit mijn ogen. Het spijt me, juffrouw Man, dit is echt de allervetste kikkenfilm ter wereld. Haalde SpongeBob zijn vaarbewijs nou maar eens. Dan kon hij voorgoed uit mijn leven verdwijnen. Helaas moet ik telkens weer leven met de consequenties als ik weer eens te boos word op die kleine domkop. En nu mag ik alweer een maand bikinibroek niet verlaten. Oh, wist ik maar een manier om niet constant in angst te hoeven leven. Angst? Maar natuurlijk. SpongeBob is doodsbang voor het examenparcours. Dus als het Mormel zijn vaarexamen nou eens op een heel ander terrein zou kunnen afleggen, dan gaat hij slagen. Precies. De oplossing ligt hier vlak voor mijn neus. Hij gaat rijden op een echte weg. En daarna verdwijnt hij voorgoed uit mijn leven. Dat kan gewoon niet fout gaan.